Schoelt een kracht in jodai je leven radical kan veranderen, maar die je misschien elke dag verspilt zonder het te beseffen. Een energie, zo krachtig, dat oud beschavingen het de levenskracht, neben die elusive alchemisten, het de sleutel tot transmutatie beschouwden, en Napoleon Hill het geheim achter elk groot financieel succes en menselijke prestatie definieerde. Die kracht is jouw seksuele energie, en wat je ermee doet bepaalt of je liefde als een gewone man of de slapende roos in jezelf ontwaakt. Maar hier is de vraag die je diepgaan zou moeten verontrusten. Waarom geef je vrijwillig je meest kostbare kracht weg aan een telefoonscherm? Waarom verruil je de mogelijkheid om buitengewoon te worden voor de leven, belofte van een paar seconden kunstmatig genot? Het antwoord ligt begraven in de diepste lagen van je psyche, waar primitieve impulsen je keuzes bepalen, waar de moderne samenleving je geprogrammeerd heeft om een permanente consument van goedkope dopamine te zijn, waar je geleerd hebt om vluchtig genot te verwarren met echte voldoening. We leven in een beschaving die het heilige heeft ontheiligd, die de scheppende kracht van het universum heeft gereduceerd tot een wegwerppartikel. Je bent al sinds je tienerjaren geconditioneerd om te geloven dat masturbatie normaal, natuurlijk, zelfs noodzakelijk is voor je gezondheid. Maar wat niemand je heeft verteld is dat elke keer dat je ejaculeert, je letterlijk je levenskracht leegzuigt, die energie verspilt die gekanaliseerd had kunnen worden voor buitengewone prestaties. Het is geen toeval dat de machtigste mannen uit de geschiedenis, van Tesla tot Gandhi, van Steve Jobs tot Muhammad Ali, een vorm van seksuele continentie beoefenden. Zij ontdekten het geheim dat de moderne samenleving voor je verborgen heeft gehouden. Zaad is geen onderdrukking, het is sublimatie. Het is geen ontkenning, het is transformatie. Napoleon Hill ontdekte in zijn studie naar de rijkste en invloedrijkste mannen van zijn tijd een onmiskenbaar patroon. Ze hadden allemaal geleerd om hun seksuele energie om te zetten in creatieve energie. Hij merkte op dat de menselijke geest 13 belangrijke stimuli heeft, en dat seksuele energie verreweg de krachtigste is. Wanneer deze energie wordt verkwist door frequente ejaculatie, wordt de man lethargisch, zonder focus, mentaal verward. Maar wanneer dezelfde energie bewust wordt omgeleid, verandert het in persoonlijke magnetisme, mentale helderheid, onwrikbare wilskracht en een aanwezigheid die respect en bewondering inspireert. Stel je even voor dat je seksuele energie als stoom in een ketel is. Wanneer je toestaat dat deze stoom constant ontsnapt via de klep van masturbatie, bouwt de druk zich nooit voldoende op om de machine van je leven in beweging te zetten. Maar wanneer je deze klep gesloten houdt, neemt de druk toe, die energie concentreert zich, en plotseling heb je genoeg kracht om bergen te verzetten. Dat is het verschil tussen een man die zijn levenskracht verspilt en een man die het doelgericht cultiveert. De moderne neurowetenschap begint te bevestigen wat die oude wezen altijd al wisten: frequente ejaculatie verandert de hersenchemie diepgaand. Wanneer je ejaculeert, wordt je hersenen overspoeld met prolactine, een hormoon dat lethargie en passieve tevredenheid induceert. Je dopamine-niveau daalt, waardoor je mentaal suf en emotioneel leeg wordt. Je testosteron, het hormoon van prestatie en ambitie, wordt tijdelijk onderdrukt. In wezen verander je jezelf vrijwillig in een verminderde versie van jezelf. Maar de man die zaadretentie beoefent, ervaart het tegenovergestelde. Zijn testosteronniveau stabiliseert zich op een hoog niveau. Zijn dopamine wordt gevoeliger voor echte prestaties, niet voor kunstmatige stimuli. Zijn mentale energie neemt toe, zijn concentratievermogen verdiept zich en zijn persoonlijke magnetisme wordt voelbaar. Hij hoeft zijn mannelijkheid niet te bewijzen door middel van compenserende gedragingen, omdat hij zich van binnenuit echt krachtig voelt. Deze kracht is geen esoterische fantasie,
Het is een fysiologische en psychologische realiteit, die kan worden gemeten en waargenomen. Sperma is niet alleen een reproductief vocht, het is een buitengewone concentratie van essentiële voedingsstoffen, zink, magnesium, complexe eiwitten, hormonen, neurotransmitters. Wanneer je deze stoffen vasthoudt in plaats van ze uit te stoten, neemt je lichaam ze opnieuw op en verdeelt ze opnieuw, voedt het je hersenen, versterkt het je zenuwstelsel en verhoogt het je fysieke vitaliteit. Het is alsof je jezelf constant oplaadt met de batterij van het leven in plaats van je energie te verbruiken. Maar de transformatie gaat veel verder dan het fysieke. Zaadretentie wekt slapende aspecten van de mannelijke psyche, archetypen, die door de moderne cultuur zijn onderdrukt. Die innerlijke krijger komt tevoorschijn, niet de gewelddadige soldaat, maar de gedisciplineerde man die zichzelf heeft overwonnen, voordat hij de wereld probeerde te veroveren. De machier ontwaakt, diegene die begrijpt dat ware magie het vermogen is om lagere energie om te zetten in hogere manifestatie. De koning openbaart zich, niet de tiran die anderen domineert, maar de soeverein die zijn eigen impulsen met wijsheid en doelgerichtheid beheerst. Deze race van seksuele transmutatie is in feite een alchemistische race. Je verandert letterlijk lood in hout. Je zet dierlijke impulsen om in goddelijke expressies. Het seksuele verlangen dat je vroeger beheerste, wordt nu brandstof voor je creativiteit, je ambitie, je leiderschapsvermogen. Die energie die je verspilde aan lege fantasieën, voedt nu grootschalige visioenen en concreet plannen. De tijd die je verspilde aan digitale escapisme, wordt nu geïnvesteerd in het bouwen van het rijk van je leven. Maar hier ligt de diepste paradox. Om je seksuele energie echt te beheersen, moet je eerst in je schaduw duiken en de demonen confronteren die je dwanggedachten aansturen. Overmatige masturbatie gaat zelden over seks. Het gaat over ontsnapping. Ontsnapping aan angst, verveling, eenzaamheid, angst, ontoereikendheid. Het is een emotioneel verdovingsmiddel dat je herhaaldelijk op de wonden van je ziel aanbrengt, waardoor een vicieuze cirkel ontstaat, waarin de medicatie zelf de ziekte wordt. Wanneer je besluit te stoppen met masturbatie, verander je niet alleen een gedrag, je verklaart de oorlog aan de zwakkere kanten van je persoonlijkheid. Je kiest ervoor je gevoelens te confronteren in plaats van ze te verdoven. Je besluit echte kracht op te bouwen in plaats van te zoeken naar onmiddellijke verlichting. En in dit proces van het confronteren van je eigen zwakheden, ontwikkel je een innerlijke kracht die de basis wordt van al je toekomstige successen. Die eerste dagen van zaadretentie zijn als het doorkruisen van een woestijn. Je lichaam en geest, verslaafd aan de regelmatige afgifte van neurotransmitters, protesteren hevig. Je ervaart prikkelbaarheid, rusteloosheid en verhoogde seksuele energie die geen uitlaatklep leek te vinden. Maar dit is geen teken dat je moet opgeven. Het is een teken dat de transformatie begint. Die energie die voorheen werd verspild, zoekt nu naar nieuwe uitdrukkingsvormen, en het is aan jou om die bewust te sturen. Hier wordt de filosofie van Napoleon Hill cruciaal. Hij leerde dat seksuele energie moet worden getransmuteerd via duidelijke doelen, intense visualisatie en aanhoudende actie. Wanneer je de seksuele energie voelt opbouwen, in plaats van toe te geven aan de drang om het via masturbatie te ontladen, kanaliseer je het naar je belangrijkste projecten. Je gebruikt deze energie om harder te werken, om geconcentreerder te studeren, om intensiever te sporten, om met meer passie te creëren. Seksuele transmutatie is geen geforceerde sublimatie, het is bewuste herleiding. Je ontkent je seksuele aard niet, je verheft het naar een hogere expressie. Dezelfde drang die je naar onmiddellijke bevrediging zou leiden, drijft je nu aan om iets duurzaams op te bouwen. Dezelfde energie die je tijd zou laten verdoen in fantasieën, voedt nu de materialisatie
van je dromen in de realiteit. En dan begint iets buitengewoons te gebeuren. Je uitstraling wordt magnetisch anders. Mensen beginnen een ondefinieerbare kwaliteit in je op te merken. In intensiteit, in zelfvertrouwen, in stille kracht die niet te feinzen is. Je blik wordt scherper, je stem krachtiger, je houding zelfverzekerder. Je probeert niemand te imponeren, je straalt gewoon authentieke kracht uit. Deze transformatie gebeurt, omdat je bent gestopt met het lekken van je essentiële en stel je een glas voor met een gat in de bodem, hoeveel water je er ook in giet, het raakt nooit vol. Maar wanneer je het gat dichtmaakt, hoopt het water zich snel op tot het overloopt. Je seksuele energie is precies zo. Wanneer je stopt met compulsief ejaculeren, bouwt je levenskracht zich op tot het overloopt in alle gebieden van je leven. Ondernemers melden dat tijdens periodes van zaadretentie hun beslissingen assertiever worden, hun onderhandelingen effectiever, hun leiderschapskwaliteiten natuurlijker. Kunstenaars ontdekken dat hun creativiteit stroomt met een intensiteit en originaliteit die ze jaren niet hebben ervaren. Studenten merken dat hun concentratie verdiept, hun geheugen versterkt, hun vermogen om complexe informatie te absorberen toeneemt. Maar het meest indrukwekkende is de transformatie in de relatie met jezelf. De man die zaadretentie beoefent, ontwikkelt een fundamenteel andere relatie met plezier. Hij leert voldoening te vinden in echte prestaties in plaats van kunstmatige bevrediging. Hij ontdekt dat hij extase kan ervaren door creatie, prestatie, het overwinnen van uitdagingen, persoonlijke groei. Plezier is niet langer iets waar hij wanhopig naar zoekt, maar iets dat vanzelfsprekend voortkomt uit een goed geleefd leven. Deze verandering is diep bevredigend, omdat het de psychologische afhankelijkheid van onmiddellijke dopamine doorbreekt. Wanneer je geen externe prikkels meer nodig hebt om je goed te voelen, word je echt emotioneel zelfvoorzienend. Je bent niet langer overgeleverd aan je dwangmatigheden, niet langer een slaaf van je impulsen. Je wordt de meester van je eigen neurochemische lot. En als je je afvraagt hoe je deze principes in je eigen leven kunt toepassen, als je een vonkje nieuwsgierigheid voelt oplaaien, dan ben je al begonnen met ontwaken. Maar ontwaken is slechts de eerste stap. De echte transformatie vindt plaats wanneer je je toewijdt aan de reis, wanneer je besluit dat je meer verdient dan een leven van middelmatigheid gevoed door goedkope genoegens. Daarom heb ik dit kanaal gemaakt, om je gids te zijn op deze reis van persoonlijke transmutatie, om niet alleen kennis maar ook praktische wijsheid te delen, getest door duizenden mannen die de weg van uitmuntendheid hebben gekozen. Als je voelt dat er iets groters op je wacht, als je moe bent van het verspillen van je potentieel, als je klaar bent om te ontdekken waartoe je echt in staat bent, abonneer je dan nu op dit kanaal en activeer het belletje, want de inhoud die ik hier deel is geen entertainment, het is munitie voor de belangrijkste oorlog van je leven, de oorlog tegen je eigen middelmatigheid. En mannen die deze oorlog winnen hebben geen superkrachten nodig, zij worden superkrachten. De reis van zaadretentie is ook een reis door je eigen diepste psychologische patronen. Wanneer je de uitlaatklep van masturbatie verwijdert, word je gedwongen om de emoties, gedachten en impulsen te confronteren die je normaal gesproken zou vermijden. Angst die je behandelde met orgasmes vereist nu dat je echte copingmechanismen ontwikkelt. Verveling die je maskeerde met seksuele stimulatie, drijft je nu aan om echt doel te vinden. Eenzaamheid die je probeerde te vullen met fantasie motiveert je nu om authentieke connecties op te bouwen. Deze confrontatie met je eigen psyche is ongemakkelijk, maar het is juist dit ongemak dat innerlijke kracht smeet. Elke keer dat je de drang voelt om te masturberen en ervoor kiest om iets productiefs te doen,
ben je letterlijk je brein aan het herprogrammen. Je creëert nieuwe neurale patronen die plezier associëren met echte prestaties in plaats van kunstmatige bevrediging. Je traint je beloningssysteem om te reageren op hogere stimuli in plaats van de weg van de minste weerstand te zoeken. Deze neurologische herkalibratie heeft diepe gevolgen voor alle aspecten van je leven. Je relatie met geld transformeert omdat je het vermogen ontwikkelt om bevrediging uit te stellen, de belangrijkste vaardigheid om rijkdom op te bouwen. Je relaties verdiepen zich omdat je niet langer bij anderen de validatie zoekt die van binnenuit moet komen. Je carrière accelereert omdat je de energie en focus hebt om je volledig te wijden aan je belangrijkste projecten. Maar misschien is de meest significante transformatie die in je relatie met vrouwen. De man die zijn seksuele energie niet verspilt door masturbatie ontwikkelt een mannelijke aanwezigheid die van natuur aantrekkelijk is. Hij is niet wanhopig op zoek naar vrouwelijke validatie, omdat hij zich compleet voelt in zichzelf. Hij objectiveert vrouwen niet, omdat hij niet constant seksueel gefrustreerd is. Hij interageert met het andere geslacht vanuit een positie van kracht en overvloed in plaats van gebrek en behoefte. Deze verandering is bijna onmiddellijk merkbaar. Vrouwen voelen intuïtief wanneer een man de controle heeft over zijn seksuele energie. Ze worden aangetrokken door de emotionele stabiliteit, het stille zelfvertrouwen, de ingehouden intensiteit die uitgaat van mannen die continentie beoefenen. Het is niet zo dat deze mannen fysiek knap zijn, ze stralen gewoon een kwaliteitsvolle aanwezigheid uit die magnetisch aantrekkelijk is. De oude Chinese Taoïsten begrepen dit diepgaand. Ze leerden dat yin, de essentiële levensenergie in sperma, de basis was van alle fysieke, mentale en spirituele energiepraktijken als Qigong en Tai Chi werden specifiek ontwikkeld om deze energie te cultiveren en te circuleren, in plaats van te verspillen. De Taoïstische meesters, die meer dan 100 jaar leefden met buitengewone vitaliteit waren onmiskenbaar beoefenaars van Zaad-retentie. In de Indiase traditie omvatte het concept van Brahmacharya, letterlijk wandelen met Brahma, altijd het behoud van de zaadenergie als een essentieel onderdeel. De yogis ontdekten dat wanneer seksuele energie omhoog wordt geleid door de chakras, het zich transformeert in kundalini, in spirituele kracht, die buitengewone bewustzijnstoestanden kan ontwaken. Het is geen mysticisme, het is de praktische toepassing van energieprincipe, die de moderne wetenschap pas begint te begrijpen. Zelfs in het Westen, voor de seksuele revolutie van de jaren 60 werd continentie beschouwd als een essentiële mannelijke deugd. Boksers zoals Muhammad Ali pasten seksuele onthouding toe voor belangrijke gevechten, omdat ze wisten dat zaadretentie hun agressiviteit, focus en fysieke uithoudingsvermogen verhoogde. Kunstenaars zoals Michelangelo en Leonardo da Vinci kanaliseerden hun seksuele energie in kunstwerken, die de mensheid eeuwen later nog steeds inspireert. Het verschil tussen deze buitengewone mannen en de moderne doorsnee man was geen natuurlijk talent, het was seksuele discipline. Ze begrepen dat seksuele energie de bron is van alle menselijke prestaties, en dat het verspillen ervan door toegeeflijkheid is, alsof je geld verbrandt om jezelf een paar minuten warm te houden in plaats van te investeren in de bouw van een huis. Maar de moderne samenleving heeft deze voorouderlijke wijsheid volledig omgekeerd. Tegenwoordig word je vanaf de puberteit gebombardeerd met het bericht dat masturbatie normaal, gezond en zelfs noodzakelijk is. De porno-industrie die miljarden dollars omzet, heeft er direct belang bij om je verslaafd te houden aan artificiële seksuele stimulatie. Je vitale energie wordt het product,
dat deze bedrijven weer aan je verkopen in de vorm van goedkope dopamine. Het resultaat is een hele generatie mannen die hun 43 jaardag halen en zich onverklaarbaar leeg, energieloos en zonder richting voelen. Ze hebben externe succescriteria bereikt, carrière, huis, gezin, maar voelen zich van binnen alsof ze op de helft van hun energie werken. En ze hebben gelijk. Ze hebben letterlijk tientallen jaren hun levenskracht afgetapt door een gewoonte die de samenleving hen heeft aangeleerd als onschadelijk te beschouwen. Maar je hoeft deze toestand niet als permanent te accepteren. Elke dag dat je zaadretentie beoefent, regenereer energie letterlijk je levenskracht. Je herstelt tientallen jaren neurologische schade veroorzaakt door overstimulatie van pornografie. Je herkalibreert je dopamine-receptoren om te reageren op echte prestaties. Je bouwt je mannelijkheid van binnenuit op. Deze wederopbouw gebeurt niet van de ene dag op de andere. Zoals elke diepgaande transformatie vereist het tijd, geduld en onwrikbare vastberadenheid. Er zullen momenten van twijfel zijn, momenten waarop elke cel in je lichaam zal lijken te smeken om seksuele bevrijding. Dit zijn de momenten die definiëren wie je werkelijk bent. Dit zijn de momenten waarop je kiest tussen de persoon die je altijd bent geweest en de persoon die je kunt worden. De gewone man geeft toe aan deze impulsen, ratio toe, vindt excuses om terug te keren naar oude patronen. Maar de buitengewone man gebruikt deze momenten als brandstof. Hij neemt de seksuele energie die probeert te ontsnappen en stuurt die door het kanaal van zijn hoogste doelen. Hij transformeert seksuele spanning in creatieve spanning. Hij zet de drang naar momentane genoegens om in vastberadenheid voor duurzame prestaties. En wanneer je dit consequent doet, gebeurt er iets bijna magisch. Je ontwikkelt wat Napoleon Hill het zesde zintuig noemde, een scherpe intuïtie die je leidt naar mogelijkheden en oplossingen die anderen niet kunnen waarnemen. Je geest wordt buitengewoon helder, je visie verruimt zich, je vermogen om de juiste beslissingen te nemen vermenigvuldigt zich. Je functioneert niet langer alleen op het niveau van gewoon bewustzijn, je krijgt toegang tot diepere niveaus van intelligentie en inzicht. Deze verheffing van het bewustzijn is de ware superkracht van zaadretentie. Het is niet zo dat je bovennatuurlijke vermogens ontwikkelt, maar dat je eindelijk toegang krijgt tot capaciteiten die altijd al in je hebben bestaan, maar die constant werden afgetapt door seksuele dissipatie. Het is alsof je je hele leven hebt geleefd met de koplampen van je auto half gedimd, en je plotseling ontdekt hoe je ze volledig kunt aanzetten. De energie die zich ophoopt door zaadretentie is niet alleen kwantiteit, het is kwaliteit. Het is een verfijndere, geconcentreerdere, meer gerichte energie. Het is het verschil tussen een emmer lauwwarm water en een straal stoom onder druk. Beide zijn gemaakt van dezelfde substantie, maar de ene kan machines aandrijven terwijl de andere alleen maar een container kan vullen. Wanneer je leert deze verfijnde energie te cultiveren, ontwikkel je een aanwezigheid die mensen om je heen op natuurlijke wijze beïnvloedt. Niet door manipulatie of overtuigingstechnieken, maar door de magnetische kracht van een man die volledig de controle over zichzelf heeft. Deze aanwezigheid wordt onbewust waargenomen door iedereen die met je omgaat, collega's voelen je natuurlijke leiderschap, klanten vertrouwen je instinctief, zelfs vreemden op straat tonen respect zonder te weten waarom. Dit persoonlijke magnetisme is misschien wel het meest tastbare effect van seksuele transmutatie. Wanneer je je vitale energie behoudt in plaats van te verspillen, bouwt deze energie zich op in je energieveld als een opgeladen batterij. Mensen voelen deze leiding, zelfs als ze niet kunnen verwoorden wat ze waarnemen.
Ze weten gewoon dat iets anders is, iets krachtigs, iets aantrekkelijks aan je aanwezigheid. Maar het belangrijkste is het effect dat deze transformatie heeft op je eigen relatie met jezelf. Wanneer je jezelf bewijst dat je je meest primitieve impuls kunt beheersen, ontwikkel je een zelfvertrouwen dat letterlijk onwrikbaar is. Je weet op het diepste niveau van je wezen dat je elke uitdaging die het leven je biedt aan kunt. Want als je de moeilijkste strijd kunt winnen, de strijd tegen je eigen impulsen, welke externe kracht zou je dan werkelijk kunnen verslaan? Dit zelfvertrouwen wordt de basis waarop je alle andere aspecten van je leven bouwt. Je zaken floren, omdat je beslissingen neemt met absolute overtuiging. Je relaties verdiepen zich omdat je geen externe validatie nodig hebt om je compleet te voelen. Je gezondheid verbetert omdat je de discipline hebt om gewoonten te onderhouden die je lange termijn welzijn dienen. Je rijkdom groeit omdat je uitstel van bevrediging kunt toepassen en investeringen kunt doen die zich in de loop der tijd vermenigvuldigen. In wezen wordt zaadretentie de meesterlijke discipline die alle andere gebieden van je leven positief beïnvloedt. Het is alsof je piano leert spelen. In eerste instantie vereist het intense concentratie, maar uiteindelijk worden je vaardigheden overgedragen naar andere activiteiten die coördinatie, discipline en precisie vereisen. Maar hier is het geheim dat weinigen begrepen hebben. Ware seksuele transmutatie gaat niet over het onderdrukken van verlangen, het gaat over het verheffen ervan. Het gaat er niet om aseksueel te worden, maar om seksueel soeverein te worden. Je ontkent je mannelijke natuur niet, je verfijnt het tot zijn hoogste expressie. De man die zijn seksuele energie werkelijk heeft getemd, vermijdt vrouwen niet. Hij trekt ze op natuurlijke wijze aan door zijn gecentreerde aanwezigheid. Hij vreest geen intimiteit. Hij ervaart het op een diepte die seksueel verspillende mannen nooit zullen kennen. Hij onderdrukt geen passie. Hij kanaliseert het in creaties die niet alleen hem maar de hele wereld ten goede komen. Dit is het verschil tussen neurotische repressie en bewuste sublimatie. Repressie creëert pathologische spanning die uiteindelijk op een destructieve manier explodeert. Sublimatie transformeert lagere energie in hogere expressie, waardoor een positieve spiraal ontstaat waarin elke daad van discipline je vermogen tot nog grotere discipline vergroot. En wanneer je dit niveau van beheersing over jezelf bereikt, ontdek je iets verrassends. De macht die je extern zacht bestond altijd al in jezelf. De superkrachten die je bij andere mannen bewonderde waren geen spin. Ze waren gewoon het natuurlijke resultaat van het behouden en transmuteren van de levensenergie die elke man bezit, maar die weinigen leren te cultiveren. Eer je batodroge zijt het is hier is het, oefen te. Dit is de uitnodiging die ik je nu doe. Stop met het verspillen van de meest kostbare schat die je bezit. Stop met het ruilen van je onbegrensde potentieel voor beperkt plezier. Begin vandaag aan de reis die je zal transformeren van een gewone man in een kracht van de natuur. Niet omdat je speciaal bent geboren, maar omdat je hebt gekozen om speciaal te worden door bewuste discipline en de intentionele transmutatie van je krachtigste energie. De wereld wacht op de buitengewone man die je kunt worden. En die man bestaat al in jou. Hij wacht alleen tot je stopt met het aftappen van je levensenergie en begint het te cultiveren met het heilige doel dat het verdient. De keuze is aan jou. De macht was altijd al van jou. Nu weet je hoe je er toegang toe krijgt.